Ik ben Jan Willem, ik ben jullie nieuwe meester. En ik begrijp dat jullie wat afwachtend zijn. Want juffrouw Ineke is moeilijk te vervangen. En dat ze weggaat doet nog steeds een beetje pijn. Maar ondanks dat wil ik mezelf introduceren. We moeten verder, dat geldt zeker ook voor mij. Ik heb 4 jaar voor onderwijzer zitten leren. Maar die studententijd die gaat een keer voorbij. De meeste vakken vind ik aardig om te geven. Maar de muziekles is het leukst van allemaal. Want in mijn vrije tijd speel ik een orkestje. En al zeg ik het zelf, ben best wel muzikaal. Ik hou van boeken lezen en van lekker eten. Van naar de sauna gaan en van een goed glas wijn. Maar het allermeeste hou ik toch van dit gitaartje. Zonder muziek zou het leven heel wat saaier zijn. Ik denk dat wij het samen best wel zullen rooien. Want volgens Jelle zijn jullie een fijne klant. Wat mij betreft mogen wij nu al snel beginnen. Ik zou haast willen dat het nu al maandag was. Ik ben Jan Willem, ik ben jullie nieuwe meester. En ik begrijp dat jullie wat afwachtend zijn. Want juffrouw Ineke is moeilijk te vervangen. En dat ze weggaat doet nog steeds een